Mijn bowlingbaan is eindelijk klaar. Het heeft 3 dagen geduurd. Dit is de buitenkant. Even een rondje draaien. Dus dit is heel de buitenkant. Dan gaan we nu naar de binnenkant. Zoals je kunt zien loopt hier een pad door de bowlingbal, kegel. Dan heb je hier de hal waar je je jas en zo kan ophangen, maar ik heb dat niet gedaan. Hier zijn de kassa's, dan kun je je bowlingschoenen, je maat doorgeven en ja, aan de andere kant kun je dan je schoenen pakken. Dus deze horen hier eigenlijk niet. Maar aan de andere kant wel. Zo. Dan hebben we aan deze kant een restaurantje. Kan je lekker eten. En hier kan je zitten om te passen. Hier kun je lekker air hockey doen en grijpmachines en grijpautomaten. En hier hebben we dan de bowlingbaan. Dus hier kan je dan de bowlingbal pakken. Hier kan je wachten, kan je zitten. Hier kan je dan de scoren op zien op de tv. Hier is dan de lijn waar de bal in kan vallen in de goot. Dus hier de kegels. En ja, zo ziet elke bowlingbaan eruit. Hier een bowlingbal op de baan. Hier vallen ze om. Hier hebben we gewoon, ja, allemaal bowlingbanen. Dus ik vind hem wel leuk. En we gaan ook nog ervoor zorgen dat deze bowlingbanen gaan werken. Maar daar moeten we nog even voor kijken hoe we dat gaan aanpakken. Maar in ieder geval, dit is mijn bowlingbaan. Ik vind hem echt super cool geworden. En ik kan niet wachten tot er ook andere mensen dit kunnen spelen op de bowlingbaan zelf.